Samen met de leerlingen uit groep 7 en 8 van basisschool de Berenburgt gaan we naar Terneuzen naar de afsluiting van het project De Zeeuwse Haven. Wat houdt het project Zeeuwse Havens precies in? Het project Zeeuwse Havens is bedoeld om de kinderen uit groep 7 en 8 van de Zeeuwse basisscholen kennis te laten maken met de Zeeuwse havens. Er is nu een voorstelling van een theatergezelschap uit Antwerpen. En die geven een voorstelling over een zeereis die de kinderen gaan maken die naar Antarctica voert. En daar gaan ze allerlei avonturen beleven. En natuurlijk gaat het tijdens die zeereis ook over het milieu en de duurzaamheid en hoe we met onze aarde omgaan. Op nieuwjaarsdag 1898 voeren we door een rustig bietenkanaal. Opeens zagen we zeewier drijven aan bakboord. Dat betekent bijna altijd ondiep water. Tegelijk riep Tollefsen opgewonden: 7 meter! De Gerlas liet onmiddellijk de Belgica naar stuurboord zwenken. Te laat. Een sterke stroming had ons op een rif gedreven. Wie vaart er nu naar Antarctica aan boord van de Belgica? Hoe vond je de voorstelling? Leuk. En hoezo? Het was zo zacht, vond ik. Ja, zacht, maar ik kon het niet zo goed horen. Maar de voorstelling zelf, het zag er wel leuk uit, of? Ja. Oké. En wat vond je van het havenproject? Ja, dat was heel leuk. Er hoefde niet zoveel schoolwerk te doen. En wat heb je allemaal bekeken? Heel veel tekeningen. En geluisterd naar al die mensen die de gastles hadden komen doen. En jullie waren ook nog ergens bij een bedrijf bezig kijken? Ja, Vroon. Het was heel leuk. We kregen drinken. En we kregen gewoon drinken, koekjes. En het was leuk om te luisteren. En wat vertelden ze allemaal? Over een boot, wat je daar moet doen om te komen. Van alles over Vroon bijna. En vind je het goed dat jullie dit meekrijgen? Ja, dan hebben we een dagje schoolreisje. En wie is er op het idee gekomen? Het idee is van Technocentrum Zeeland samen met Zeeland Port Promotion Council. Oké. En vandaag wordt het project afgesloten. Wat is er hiervoor allemaal gebeurd? Er zijn 12 klassen aangemeld voor dit project met meer dan 360 leerlingen. Die 12 klassen die zijn allemaal aan een bedrijf gekoppeld. En dat bedrijf is eerst in de klas geweest om een bedrijfsbezoek te geven. En dan hebben ze verteld wat ze maken, waar de grondstoffen vandaan komen via de havens. Waar de grondstoffen naartoe gaan, ook weer via de havens. En vervolgens zijn een aantal weken later zijn de kinderen op bedrijfsbezoek geweest. Omdat ze eerst in de klas hebben gehoord, ook met eigen ogen te kunnen zien en daar vragen over te kunnen stellen en over na te denken. En ze moesten ook een opdracht maken aan het eind van het project. En die opdracht was: maak een ontwerp voor een t-shirt. Dus alle kinderen hebben een ontwerp voor een t-shirt gemaakt over het onderwerp van dit project. Nou, het mooiste t-shirt van iedere school, dat hebben we laten maken. Dat hebben de kinderen ook allemaal aan, dat hebben jullie net kunnen zien. En het allermooiste t-shirt van al die scholen en al die leerlingen, die gaan straks een cheque ontvangen en daar kan de school mooie dingen mee gaan doen. Jullie hebben een t-shirt gemaakt. Wat hebben jullie precies, wat was jullie gedachte erachter? Ja, het moest iets te maken hebben met de haven, Zeeland, Vroon en vrouwen in de techniek. Dus had mijn idee, zeg maar Zeeland. En dan waar de grote plaatsen zijn, zoals Vlissingen, Terneuzen. Daar dan poppetjes te zetten met zeg maar ook een klein scheepje erbij. En wat heb jij aan het t-shirt gedaan? Nou, ik heb voor de rest eigenlijk de slogan bedacht. Omdat ook met meer vrouwen en techniek heeft te maken voor een havenschap met vrouwen. Dan heb ik de slogan meer ingezet met techniek en vrouwen erin. Denk je dat je later hier iets mee wil gaan doen of was het gewoon leuk om te bekijken? Nou, ik denk niet echt dat ik er iets mee ga doen, maar bij Vroon is er ook zo'n schip waar ze dieren mee vervoeren en dat lijkt me wel heel erg leuk. Ik zou zeggen, GVB.